We worden alweer ouder en had dus ik meer zorg nodig. Hoe kunnen we met techniek, maar ik altijd maar mensen, die zorg betaalbaar en op niveau houden? In deze serie gaat het over wat Jo en ik zelfs dwaan kennen, de rol van e-health en robotica. Wat zaait de zorg over de toekomst en wat is de toekomst van de zorg? Is dit de verpleegkundige van de toekomst? Ja, deze nieuwe techniek helpt ons juist om het menselijke contact te blijven behouden. En ook te zoeken naar nieuwe wegen hoe je goed bij de cliënt aansluiting kunt vinden. Ja, dames. Ik tref mijn vader nu aan met een of ander joggingpak aan. Enig idee hoe dat kan? Verpleegkundigen die moeten meer dan vroeger gericht zijn op samenwerken. Samenwerken met cliënten, patiënten en andere professionals. Verpleegkundige krijgt te maken met technologie en technologische ontwikkelingen. Verpleegkundige krijgt te maken met een andere visie op zorg en ondersteuning. Veel meer een coachende rol dan een zorgen voor rol. Van zorgen voor naar zorgen dat wordt dat wel genoemd. Dus ik kan heel veel antwoorden geven op die ene vraag. Hoe zoekt de verpleegkundige van de toekomst eruit? Nou, we zijn nu bij de locatie Avondrust en die maken ze gebruik van een compaan. Die testen ze hier, ook om te kijken of we op een andere manier zorg kunnen leveren. En ik ga jullie meenemen om te kijken om te laten zien hoe dat eruit ziet. We zijn op paard met Femke de Jong van Patina. Bij Patina werk je 3000 mensen in de oudereingszorg. Ik noem mezelf eigenlijk innovator. Dus ik ben heel erg bezig met hoe kunnen processen anders. Wat is er allemaal op de markt? Welke technieken zijn er al? Hoe kunnen we dat vertalen naar de zorg? Tijdens haar studie Digitale Innovatie, Zorg en Welzijn zocht ze Robotessa. Dat is een bloempot die een dagstructuur kan bieden aan mensen. Goedemorgen. Uw dochter komt om 9:30 koffie drinken. U moet koffie zetten. De zorg kwam uit een hele andere kant. Want ik dacht, we kunnen mensen zelf ook op een bepaalde manier de regie geven. Waardoor ze hun eigen autonomie blijven behouden. Zodat wij een ondersteunende rol hebben. En niet per se de zorgrol. Hoe is het met de compaan? Ja, prima. Dan komt ze jezelf en dan hoef ik er net maar in te rennen. Nee. En dat vinden ze hartstikke leuk. Dus, en wij ik. Ja. En het scheelt gewoon hier. En kan zij zelf goed omgaan ook met de tablet? Ja, het is dat we in het begin wel even wennen. Want, Hier in Makkum testen ze de compaan. Een tablet met verschillende functies. Liek als videobelje. Dan gaat de telefoon. Hallo Marije. Ja, hey, goedemorgen mevrouw Amos. Het is weer Mandy. Komen jouw aasten weer op een dagbesteding? Ik kom eraan. Net. Mooi, dan heb ik maar een kwartiertje de koffie al klaar. Hij is me al meest zeker. Natuurlijk mis je wel altijd, nou, maar dat weet je wel. En wat is nou het verschil met een gewone telefoon? Ja, dat je gewoon schenken is wel hartstikke leuk, nou. Vooral als ik bel met mijn dochters op Curaçao. Oh, want dat ken ik. Ja, zeker weten. Dat ken ik. Ik heb ze al een paar keer op de televisie gehad. Ja. En vind ik ingewikkeld hoe dit werkt? Nou, dan moest het toch eerst leren. Terug het dwan leerst het. Het is net ingewikkeld. Helemaal niet. Hier terug help ik haar wel een beetje, maar redt het dus wel. Oké. En dat maakt het mooi. En het scheelt tijd? Het scheelt mij tijd, want nu kan ik hier gewoon de boel klaarzetten. En wil ze straks nog wat andere cliënten ophalen die het net een compaan hebben. Dus die ik net attenderen kan. En dan kunnen we mooi op tijd beginnen met de koffie. Maar als je met elkaar. En anders dan begon ik wel eens wat jij denkt, dan heb ik wat meer tijd. En dat hoeft nou niet meer. Oh, je krijgt nu een foto. Nou, dat zijn de dames van de televisie. Van Curaçao. Leuk. Dit is mijn dochter. Oké. Het is wel leuk om het te doen. Ja, hè? Ja, zeker weten. En wat doet u er allemaal mee? Ja, verder is het voor telefoon. Want de thuiszorg staat er al in, dus die kan ik ook bellen. Ja, en heeft u meteen contact met ze? Ja, als ze op kantoor zitten wel. Hoor dan moet ik altijd wachten wanneer als ze komen. En nou roep ik ze op en dan kunnen ze net als dan als ze de telefoon opnemen. Ben je de baas? Ja, ben ik de baas. Nou, we willen eigenlijk een stukje eenzaamheid oplossen. Door die contactmomenten en daardoor ook een beetje autonomie teruggeven.
Dus nou ja, dit was een mooie oplossing om wel tijd te besparen en toch wel dat contact te behouden. Want wat wordt er dan beter? Wordt die zorg dan oors of neemt de techniek het oer? Nee, de techniek neemt het niet over. Want degene die erachter zit, die verleent alsnog zorg. En er is nog steeds persoonlijk contact eigenlijk. Alleen de techniek maakt het wel een stukje makkelijker. Dus waar misschien normaal gesproken iets gehaaster zou moeten of iets minder tijd voor was, is er nu juist meer tijd om dat persoonlijk contact te maken. Ik denk dat dit een heel leuk voorbeeld is. Want dit is ook een voorbeeld wat cliënten zelf heel leuk vinden. Want het verbreedt hun wereld. Ze kunnen contact leggen, ook op het moment dat zij dat willen. Je kan niet ieder moment van de dag langskomen vanuit de zorg. Maar je kan wel ieder moment van de dag als cliënt contact opnemen met de zorg. Zait Evelien Finnema, zaakkundige op het meet van verpleegkunde en ouderanszorg. De druk op de zorgprofessional wordt alleen nog maar grutter. Het tal 64-plussers in Friesland zal over 20 jaar met 70% toename wijzen, bij 180.000, en het tal 74-plussers verdubbelt. De zorgvraag neemt toe en wordt complexer. Dat betekent dat de mensen waar zij voor moeten zorgen vaak meerdere aandoeningen hebben en ook complexere aandoeningen. Leven lang leren is het adagium. En ik denk ook dat dat het leuk is. Want het is niet leren in de zin van je moet naar de schoolbanken, maar het is wel vaak heel contextgebonden leren. Dus je krijgt, als je in de zorg werkt, krijg je de kans om jezelf steeds te ontwikkelen. Op aandoeningen, op functioneren, op cliëntengroepen, op technologie of op vakinhoud of op leren. Hoe ondersteun je de cliënt in zijn/haar ziekteproces of in zijn/haar levensfase? En dan niet alleen de cliënt, maar ook de naaste van de cliënt. Nee, u mag opeten wat u lust. Je bent wel een soort spin in het web. En dat moet je wel leuk vinden. En hoe grut wordt de rol van techniek? De robot, hoen of kat, kan die helpen? Ik denk niet dat je alleen moet kijken naar techniek. Je moet ook kijken naar andere manieren van ondersteunen. Sociale netwerken, woongroepen. Je ziet mensen met elkaar op allerlei fronten ook wel voor elkaar zorgen. En hoor mij niet zeggen dat dat de vervanging is van zorg. Want als je het hebt over mensen op hele hoge leeftijd met een aantal chronische aandoeningen en complexe vragen en of ze zijn verward, dat kan je niet met de buurt oplossen en dat moet je ook niet willen. Maar ik denk wel dat we naar het geheel moeten kijken. Nou, we zijn nu bij de elektronische cliëntendossiertraining. Hier worden trainingen voor gegeven omdat het een hele andere manier vergt van kijken naar de cliënt, maar ook het omgaan met techniek. En daar hebben we virtual reality in gestopt. Dus dat is ook weer een hele nieuwe manier van trainen. Dus dat is wel leuk om even te komen kijken. Jongen. Dat kan toch niet? Meneer Pronk een beetje laten wachten. Ja, ik lig al zo lang wakker. Ik ben er een beetje klaar mee. Tijd wakker liggen hier. Kom op zeg. Ja, het voegt wel iets sta. Want normaliter probeer je dat niet. Je ziet je net de grens op bij een bewoner. Want dan, ja, hij is lelijk en soms snappen ze het ook niet meer. Dus dan doe je dat ook niet. Is het een soort van spiegel voor je? Ja, een spiegel, het is wel gewoon heel herkenbaar. Dus je denkt van, wat zou ik eigenlijk doen als dit echt zou voorkomen? En ik wil eigenlijk wel het goede antwoord geven nu. Dus het is ook een soort spelletje voor jezelf of een uitdaging. Ja. Ik denk dat het werk in de zorg heel veel problemen met zich meebrengt momenteel. Maar aan de andere kant denk ik ook dat we nog nooit zo ver zijn geweest met techniek en ook inhoudelijke ontwikkelingen en de ontwikkeling van onze professie en leiderschap in de zorg. Dus dat we steeds beter weten waarom we dingen doen en wat wel werkt bij bepaalde patiëntencategorieën of bewonerscategorieën en wat niet. Dus al met al ben ik wel optimistisch gestemd, ja. Het vak wat ik doe, daarvoor moet je wel een beetje comfortabel zijn in de chaos. Want je weet gewoon niet waar je naartoe gaat. Maar het is wel handig om een visie te hebben. Alleen maak je die visie niet per se een eindpunt. Blijf wel flexibel. Het moeilijkste is ook om bestaande ideeën los te laten. In plaats van nieuwe ideeën bedenken. Je hoeft niet nieuwe ideeën te bedenken. Je moet gewoon alles wat al bestaat kunnen loslaten.
Oppervraat binnen 5 zogenaamde blue zones. Mensen worden hier ouder, binnen zoener en lokkiger. Pakkeveen is ik op wij san blue zone te worden. Veel bewegen, gezond eten, elkaar stimuleren tot een gezonde leefstijl. Ja, en daardoor de ziektelast eigenlijk vermindert in het dorp en ik waarschijnlijk als huisarts overbodig word. Dat is mijn droom.